Je zit ermee voor de rest van je dagen, zeg ik Ossan, als je een drollige naam hebt. Nu achter tende raak je het wel gewend dat een tweeën van kut, de neuker of Uttenbroek heet. Maar het kan ook grappig en schoon zijn. Like de naam Boterham. Spreek het maar een keer uit, Boterham. Wat ook kan, is dat de namen van een man en een vrouw samenkomen in een ander woord. Like de namen van die vroegere winkel in de Zuidslandstraat. Ik geloof dat het een juwelierszaak was. Zoete koeken. Zoete koeken. Verwarrend is het wel als de bakker de slager heet en de beenhouwer de bakker. Zijn hand is een voorname en achtername Tulpen herinneren aan een tweeën of een wat anders. Donald Duik. Jimi Hendrix, Condooms, Anis. Die had ook gezinnen waarin dat al de namen van de jongens beginnen met dezelfde eerste letter. Bijvoorbeeld Ollemolle met een A of een M. Dat kan als gewone zin of sympathiek. Maar moet wel zuster zien. Niet lek dat moedertje dat peest dat dolle zeus een naam aan die begast met de zede. Zette, zei ze, Zul, Zerom, Zilbert, Zeraar en Zan. Maar wat ik verschrikkelijk lelijk vind, nu en in de ogen van veel mensen ook een bij een ordinair klinkt, dat zijn die Amerikaanse namen die allemaal eindigen op Y, Y, Lindsay, Kiriani, Quinsley, Ashley, Destiny, Mandy, Kenzie, Ridley. Nu. Het probleem is dat we niet weten van waar ze komen of afstammen. Ik stel me voor dat dokters die dat echt willen, er het wat verstoombaars van maken. Bijvoorbeeld voor een kind waarvan dat de moeder in verwachtingen was zonder het te weten. Ik wist het niet. Een kind dat de vader niet wilde herkennen. Ken je me niet? Een kind van een donor. Ken je niet? De tweede van een tweeling. Ik zie er ook bij.